De SLM-vlucht afkomstig uit Belém, Brazilië, heeft woensdagavond moeten uitwijken naar Guyana, doordat er in de verkeerstoren op de Johan Adolf Pengel International Airport geen personeel aanwezig was om de landing te begeleiden. Hierdoor stranden ruim 100 passagiers met Suriname als bestemming uiteindelijk in het westelijke buurland. De situatie is intussen genormaliseerd. Verno Prior, waarnemend directeur transport, geeft hierover nadere toelichting. Wat is gebeurd is dus dat de twee luchtverkeersleiders die de dienst hadden op dat moment, het was afgelopen woensdag, de avonduren, zich hebben ziek gemeld. En wij hebben geprobeerd, dus vanuit de leiding van het ministerie en ook vanuit de hoofdluchtvaartdienst, dus om andere luchtverkeersleiders te zoeken voor de invalbeurten. En niemand was bereikbaar. Weet je, wat wij als leiding bijzonder jammer vinden, we betreuren het. En het opvallende ervan is dus dat we die dag tegen zeg maar 8 uur 's morgens een brief hebben gehad. Dus van SATCA. SATCA is de bond van luchtverkeersleiders. Dat ze per heden dus geen invalbeurten meer zullen doen. En dan vraag je af van, is het niet een opgezette zaak? Want we krijgen een brief die morgen van, ze zijn niet meer bereid invalbeurten te doen. En diezelfde avond meldt zij die de dienst hadden ziek. En daar is niemand te bereiken, weet je, om dus het beroep te doen in te vallen. Dus dat heeft zich voorgedaan die avond. En is wat ik al eerder zei, we betreuren het. Omdat je hiermee ook het land te schande zet, toch? Weet je, het vliegtuig of de vlucht vanuit Belém moest dus uitwijken naar Guyana. En je kan ook, de SLM zou ook schadeclaims kunnen krijgen, toch? Hierdoor kan dus de werkprocessen bij de luchthaven ook ontregeld worden. Mensen hun programma's, mensen hun planning die ze gemaakt hebben. Weet je, dus in feite, nou niet in feite, we moeten wel ervoor zorgen dat deze zaak zich niet meer herhaalt. In die brief hebben ze aangegeven dus dat ze ontevreden zijn over hun salariering. Weet je, we kunnen dat wel misschien begrijpen, maar we zijn in gesprek met SATCA. Wat zich heeft voorgedaan afgelopen woensdag, had zich ook al voorgedaan 21 oktober vorig jaar. Waarbij dus ook een KLM-vlucht moest uitwijken naar Frans-Guyana. En vanaf dat moment zijn we in gesprek met SATCA. Ze hebben natuurlijk een aantal andere eisen hoor, maar bij hen gaat het meer over dus hun salariering. Maar we hebben ze voorgehouden van kijk, salariseisen kan dus het ministerie niet eenzijdig honoreren. Weet je, dus waarmee we nu bezig zijn om dus dat op regeringsniveau te proberen op te lossen. Dus we gaan de zaak dus overhevelen naar het overlegorgaan die pas is benoemd. De huidige situatie op dit moment is dus dat alles voorlopig is genormaliseerd. Dus wat zich afgelopen woensdag heeft voorgedaan, dus waarbij dus luchtverkeersleiders zich hebben ziek gemeld, toch nog toe zich niet meer heeft voorgedaan. Weet je, dus we hopen dat de situatie voorlopig zo blijft. Maar het is niet zo dat vliegtuigen op dit moment niet meer kunnen landen. Ze kunnen landen, weet je. Maar vandaar dat we in gesprek met ze willen gaan, toch? Want je kan weer worden verrast, weet je. Want blijkbaar is dat hun modus operandi. Want dat hadden ze ook al gedaan
21 oktober vorig jaar door ziekte meldde. En er was er niemand bereid dus om in te vallen. Waardoor dus die KLM-vlucht toen der tijd moest uitwijken. Dus we zijn wel alert. Weet je? En vandaar dat we ze zullen uitnodigen. Ik denk maandag al hoor, voor een gesprek. Dat is wat we in principe op dit moment nu kunnen doen. Om dus ervoor te zorgen dat de situatie zich niet meer herhaalt. Je moet in gesprek blijven. Weet je, en werken dus aan de oplossingen. Op dit moment hebben we dus 26. Waarvan je kan zeggen dus dat 20 operationeel zijn. Omdat andere zijn thuis vanwege langdurig ziekte en uiteenlopende redenen. Maar in principe zou de bezetting 80 moeten zijn. Ja, dat kunnen we wel vrij opereren. Nu zijn er 13 in opleiding. En waarmee we ook nu bezig zijn is dus sollicitatie. Eigenlijk we zijn al bezig dus met de sollicitatieoproep. Eind van deze maand gaan we dus dat afsluiten en dan gaan we starten met de selectieprocedure. Dus deze mensen worden getraind door dus de huidige luchtverkeersleiders die nu actief zijn. We kunnen ook experts uit het buitenland halen om ze te trainen. Maar in de meeste gevallen zijn de docenten ook de huidige luchtverkeersleiders. WACASA's is dus dan de luchtvaarttoezichthouder. Weet je, als het gaat om trainingen binnen de luchtvaartsector hier in Suriname, heeft CASA's ook een belangrijke rol te vervullen. Weet je, dus daadwerkelijk heeft het punt gemaakt. Maar dit is de huidige situatie en we gaan hiermee toch wel moeten dealen. Maar uiteraard moeten we naar andere modellen zoeken om zeg maar de invloed dus van deze huidige groep toch wel zo een beetje te kunnen beperken. Om zeg maar deel te kunnen nemen aan zo'n opleiding, als je wil solliciteren, dan moet je minimaal een middelbare opleiding hebben, NATIN, HAVO, VWO. Ja. Dus een oproep voor torenpersoneel, dat heb ik al eerder gezegd, daarmee zijn we nu bezig. Dus eind januari is zeg maar die oproep afgesloten. Dan gaan we starten dus met de selectieprocedure. Ten aanzien dus van de training, die zou al 2 jaar terug moeten zijn gestart, maar vanwege beperkte financiële middelen kon het niet. Wij zijn er nu mee begonnen. Ik denk, ze zijn nog niet formeel gestart, maar we zijn bezig. Dus met het proces, ik denk volgend maand, hou me dat ten goede hoor, gaan we dus formeel starten. Maar ze zijn al in een soort on-the-job training. Weet je, alleen kunnen ze niet zelfstandig opereren in de toren. Je hebt de basisopleiding, als ik het goed heb, van 9 maanden. Weet je. Maar daarna moeten ze toch wel doorgaan totdat ze helemaal bevoegd zijn dus om zelfstandig te opereren. Ik denk dat het toch wel zeker nog een 2 jaar gaat duren voordat ze helemaal dus zelfstandig kunnen opereren in de toren. Okay. Maar we moeten wel ergens beginnen. Weet je, we kunnen niet meer kijken van het gaat toch wel een aantal jaren duren. We moeten ergens beginnen.